Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een grote aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Goedendag, we zijn vandaag te gast in café-restaurant Het Zicht ter Schelde. Daar heb ik weer een boeiend verhaal. Maar welk verhaal heb ik hier aan tafel zitten? Met het zijn geen dromen, zijn geen bedrog, maar dromen worden werkelijkheid. Wie zit er hier bij mij aan tafel? Goedenavond, ik ben Heidi Tieleman. Heidi, je hebt een boeiend verhaal verteld en daar willen de kijkers meer van. Oké. Wat is jouw motivatie om te gaan immigreren? Nou, ten eerste naar Namibië is de wilde dieren, de ruimte, de rust, prachtige landschappen, 365 dagen per jaar zon. Dat is het korte verhaal. Dat is een korte verhaal, maar is het niet even een kort sprookje? Nee, het lange verhaal is, in denk ongeveer 2000 ben ik voor het eerst op vakantie gaan in Zuid-Afrika. En daar ben ik bevangen met het virus van Zuid-Afrika. Het Zuid-Afrika-virus, wat ze zeggen. En sindsdien heel veel op vakantie geweest in Zuid-Afrika. Toen ik Oscar leerde kennen, toen onze eerste grote reis, heb ik hem meegenomen naar Zuid-Afrika. Hij kreeg ook het Afrika-virus te pakken. Veel daar op vakantie geweest. En op een gegeven moment belanden wij in Marlot Park. Dat kruist aan het Krugerpark aan. Daar hebben we 2 keer op vakantie geweest, een huis gehuurd van Nederlanders. En ja, eigenlijk een beetje een soort van klein paradijs op aarde. Als je daar op de veranda zit, lopen de wilde dieren gewoon door de tuin. Dus eigenlijk is het een beetje safari vanaf je veranda. Dan lopen de kudu's, de giraffen, de wilde beesten. Kom uit je zwembadje drinken. Ja, echt geweldig. En toen hadden wij zoiets van, ja, dit wel ook een keer. Ja, een keer. Maar ik denk, als je alles achterlaat in Nederland en ons Zeeuwse landje, dat doe je niet zomaar. Nee. Daar kom je heel wat bekijken om dat goed op de kaart te zetten. En ik denk, misschien alle obstakels van die daarbij horen. Ja, het is niet eenvoudig. Kijk, dit proces dat loopt natuurlijk al, hier zijn wij al vanaf 2010 een beetje mee bezig. Eerst natuurlijk verliefd worden op Zuid-Afrika. Ook natuurlijk in buurlanden geweest, ook Namibië. En toen hadden we eigenlijk zoiets van, ja, wij zouden hier eigenlijk wel willen wonen, ons vestigen. Dat was eigenlijk omdat wij ons al een huis hadden gebouwd in Zuid-Afrika. Daar natuurlijk al veel kwamen. Ja, daar hebben we een huis gebouwd ondertussen. En in de tijd toen wij daar de grond hadden gekocht, dat was een zakenrelatie van Oscar. Die kocht grond in Namibië, een oude boerderij. Dat is echt een boerderij, dan spreek je over de grootte van, ik denk gemeente Terneuzen. En die wou daar een lodge gaan beginnen. Waar je ook later kunt jagen voor je eigen vlees of trophy hunting, waar ik niet zo'n fan van ben. Maar... En hij vroeg destijds van, zouden jullie de bouw willen begeleiden van de lodge? En we hadden zoiets van, nou, dat is misschien wel leuk. Dus Oscar die had gezegd van, nou, dan ga ik een maand naar daar. En dan ga ik eens kijken van, bevalt mij dit hier? Wil ik dit wel? Want ja, dromen en werkelijkheid, dat is inderdaad een groot verschil. Dus Oscar die zou een maand gaan. Alleen toen kwam corona en gingen de grenzen dicht. En die bleven best wel een tijd dicht. En toen zei ook die zakenrelatie van Oscar van, ja, ik kan niet blijven wachten op jou. En heeft iemand anders aangenomen. En toen zei hij, maar weet je wel, als compensatie, ik weet dat jullie helemaal Afrika gek zijn en dat jullie toch zitten te denken om hier te komen wonen. Je krijgt een stuk grond van mij. Dus vorig jaar, oktober, zijn we daar naartoe gegaan om eens te kijken van... We waren natuurlijk al verschillende keren in Namibië geweest, dus je kent het land. En toen hadden we zoiets van, nou, maar wel eens kijken van waar is zijn farm? Bevalt ons dit hier? En zouden wij ons hier willen settelen? Dus vorig jaar oktober zijn we daar geweest. Dat was niet een vraag. Er was gewoon weer gelijk van, ja, wauw, dit is het. Alleen toen kwam hij met wat slechter nieuws. En toen zei hij... Helaas mag ik geen grond aan jullie of schenken of verkopen of verhuren, dat mag niet van de regering.
En toen hadden we zoiets van, oh, en nu dan? Want eigenlijk zaten we er al een jaar of 3, 4 eigenlijk mee bezig. Ik Ja. had al een tekening van het huis allemaal al gemaakt, bij wijze van spreken. Ja. En toen had ik even zoiets van, oh. Dus ja, toen viel er wel een traantje. Ja, dat snap ik. Je moet helemaal opnieuw Ja, beginnen. en toen had ik zoiets, en nu dan? Maar toen kwam de manager, de huidige manager van die lots, die zegt, nou, ik weet ten westen van Namibië is een wildlife estate waar nog grond te koop is. En dat was op de zondagavond toen zij daar kwam. En wij zouden dinsdagochtend weer naar huis vliegen. Spannend. Dus wij zondagavond de makelaar geappt. Die reageerde wel gelijk. Oh, zegt ze, ik heb morgen wel tijd voor jullie. Dus ik zei, nou goed, gaan wij morgen kijken. Maar toen appte ze maandagochtend, het lukt niet vandaag, kun je eind van de week? Nou nee, want we vliegen morgen naar huis. Oh, oké. Ze zei, dan regel ik wel wat voor jullie. Dus toen zijn we dinsdagochtend om 7:30 hebben we daar afgesproken. Terwijl we om 9:30 moesten vliegen. Maar het was vlak bij het vliegveld sowieso. En ze hadden nog 5 stukken grond te koop. Het estate is een wildlife estate. Het heet Many Hills. De naam zegt het al, heel veel heuvels. Ja. Dus er waren nog 5 grondstukken te koop. Dus zij ons de eerste laten zien. En we zeiden, ja, wauw, dit is zo mooi. Alleen er waren heel veel heuvelruggen. Er was iets van, waar moeten we hier bouwen? Want het is allemaal heel smal. En dan zou je in het dal moeten bouwen. En ja, wij hadden zoiets, we willen graag hoog bouwen. Want de uitzichten in Namibië zijn geweldig. Dus ja, de eerste werd hem niet. En toen kwamen wij op de tweede. Dat was een stuk van 25 hectare. Met precies in het midden een heuvelrug. En wij stonden daar en we hadden echt, ja wauw. 80 kilometer ver kijken tot aan het Gamsgeberge. Dat is echt ongelooflijk. Dus eigenlijk al was iets van, nou ik denk dat dit hem is. Rondje zie je helemaal niks, geen andere huis of niks. Gingen we naar de derde kijken en dan zagen we daar 1, 2, 3 huizen. Nee, dit wordt hem niet. De vierde werd hem ook niet. Was iets, weet je, verheet die vijfde maar. Weet je. Dus Oscar en ik keken elkaar al aan en was iets van, nou. Dus Oscar die zegt tegen die makelaar, nou, gefeliciteerd, je hebt grond verkocht. Plot nummer 696, die kijkt ons aan. Die kijkt ons aan, die heeft zoiets van, oké. Oscar zei, ik denk niet dat je ooit al zo snel iets verkocht hebt. Nee, maar ja, wij hadden zoiets, het voelt goed. We zitten hier al 4, 5 jaar mee in ons hoofd, dus we hebben dat gedaan. En heb je nooit in je achterhoofd een moment gehad van, stel je voor, aan me daar nu zitten. Maar nu is op vakantie gaan is heel wat anders dan je daar woont. Ja. Hoe ga je vrije tijd zeg maar invullen? Ben je daar ook mee bezig? Of denk je van, nou ja, we gaan de wilde dieren spotten of misschien een vakantieoord, ik noem maar wat. Ja, nee. In principe mag dat niet. Ook al hebben we 25 hectare, we mogen daar geen commerciële dingen aan doen. Werken mogen we ook niet. Want met de aanvraag voor een verblijfsvergunning gaat het echt puur als pensionado. Want er is natuurlijk heel veel werkloosheid. Dus ja, dan krijgen wij geen verblijfsvergunning als we daar zo willen gaan werken. Maar wij zitten vol met plannen. Ten eerste, op die 25 hectare komt een wildhek rond. Maar we willen zelf ons eigen wild in de tuin hebben. Misschien praten met in de omgeving boerderijen of ook jachtfarms die misschien weesjes hebben. Dat wij die op kunnen vangen. Want ik wil graag mijn eigen zebraatjes, mijn eigen kudu'tjes. Als het even kan, wil ik ook graag een giraf of 2. Zo. Ja. Een huisdier. Een huisgiraf. Ja, een huisgiraf. Maar daar moeten we even ondervinden of dat kan. We hebben wel zo'n boom die eten. Maar natuurlijk heel veel gras. Maar we moeten even zien of dat kan. Dat weten we nog niet. Maar ja, goed, het eerste jaar dat we daar zijn, gaan we natuurlijk beginnen met het bouwen van ons huis. Dus daar zijn we al een jaar mee bezig. Ten eerste, er moet een kas komen. We willen ons eigen groente en fruit gaan verbouwen en verwerken. Tuurlijk ook heel veel gaan rondtrekken met de bushcamper. Ja, Oscar die wil zich gaan bezighouden met de Homeowners Association. Wat? Dat is Vereniging van Huiseigenaren. Dat loopt allemaal nog niet zo heel soepel. Nou, ik wil net zeggen, is dat makkelijk in zo'n land? Nee, want we hebben nog steeds contact met onze makelaar, die woont daar ook. Die zat er ook in. En ze zei, ik ben ermee gestopt, want het kost mij 40 uur in de week. Oké, en voor hem is het een uitdaging. Dus Oscar heeft zoiets van, die regelt ook graag. Die heeft zoiets van, zal ik wel zorgen dat ik verkozen word? Want dan ga ik wel graag daar dingen op orde brengen, zeg maar. Dus,
Zelf heb ik het idee, maar dat is ook nog maar een idee. Ik ben acupuncturist, ik heb een praktijk voor acupunctuur. Om tussen waar wij gaan wonen en de hoofdstad Windhoek is een township om bijvoorbeeld gratis mensen daar te gaan behandelen. Dat zie ik zo voor mij, dat ik bijvoorbeeld een partytent zet met allemaal stoelen. Want in principe kan je zittend mensen behandelen, dat ik ze gratis ga behandelen. Daar zet ik mee in gedachten om misschien dat te gaan doen. Toen zei laatst een collega-acupuncturist van mij, ze zegt misschien is het ook wel een idee om iemand uit de township op te leiden. Ik bedoel, daar zijn ook mensen met capaciteiten, interesse, alleen misschien geen mogelijkheden. Leid iemand op. Ik denk, dat is misschien ook wel mooi, dus plannen genoeg. Ja. En hoe is de bevolking? Spreek je de taal? Ja, want ik neem aan, Engels of Frans? Nee, Namibië is van oorsprong een Duitse kolonie geweest. Ja? Dus heel veel mensen spreken Duits. Spreken ook allemaal Engels en Afrikaans. En ben je de taal al een beetje bemachtigd? Ik kan al reeds redelijk Afrikaans praten. Praat Afrikaans is niet moeilijk niet. Het lijkt een beetje op Tjeus. Ja. Afrikaans praten, echt die uitspraak zo, ja. Dus ja, denk al mee bezig. Dus je bent eigenlijk al een beetje ook in de cultuur opgenomen. De mensen weten daar al dat jullie daar komen? Of, Nee, daar nog niet. Kijk, in Malot Park, daar komen we 3 keer per jaar. Daar kennen we al heel veel mensen. We hebben ook goede vrienden ondertussen. Daar praten we natuurlijk ook zoveel mogelijk Afrikaans mee als het kan. Dus dat is wel leuk. Maar Namibië wordt echt nog helemaal nieuw. Maar wat verwacht je nou precies dat het leven daar anders zal zijn dan hier? Dat is een heel moeilijke vraag. Compleet anders. Compleet anders. De vrijheid, de rust. Ik bedoel, hier in een klein landje zitten we met ondertussen, wat is het, 19 miljoen mensen of zo. Namibië is zo groot dan Frankrijk en Duitsland samen. Daar wonen maar 2,5 miljoen mensen. Ja. Rust, ruimte. Het is ongelooflijk. En heel andere vraag. Stel je voor, je wordt ziek. Hoe is dat dan geregeld? Ja. De gezondheidszorg in Namibië is heel goed. En hoe komt dat? Dat is dankzij en ondanks de Duitsers. De Duitsers hebben begin 1900 genocide gepleegd. En ter compensatie hebben ze, dat is ongeveer een jaar of 5, 6 geleden, 1,1 miljard euro geïnvesteerd in de ziektezorg en infrastructuur wordt dat allemaal besteed. Dus de ziektezorg is daar heel goed. Dat is echt Duits niveau. Oké. Kijk, maar we gaan natuurlijk ons oude dag daar besteden, dus dat is wel belangrijk. Ja, want dat denk ik ook. Ja. Staat er dan nog een deurtje open voor Nederland? Of dat je denkt... Nou, in principe is dat niet de bedoeling, maar je weet nooit hoe het leven loopt. Nee, dat klopt. Weet je niet. Daar rij je gelijk in. Want het is een groot avontuur waar je aangaat. En ja, heb je bepaalde dingen dat je dan achterlaat? Hoe sta je daarin? Ja, dingen die dus heel dicht bij jou zijn? Of denk je van, nou nee, we gaan het avontuur aan en kom Heidi en Oscar, we gaan... Weet je, omdat wij er natuurlijk al heel lang mee bezig zijn, het klinkt raar, maar ben je ook al soms een beetje afscheid van dingen aan het nemen. Ja. Kijk, je vrienden ga je missen, maar goed, we kunnen altijd een vliegtuig pakken, weer naar Nederland vliegen. Ik heb mijn vader nog, maar die kan ook als hij wil in de winter komen overwinteren. Als hij de zomer weer thuis is, we kunnen weer terugvliegen. Ja, en weet je, en vrienden maak je overal. Ja, dat klopt. Vrienden maak je overal. En een lekker kopje thee of noem maar op. Of een kopje koffie drink je bij iedereen. Ja. Hoe is het voedsel daar? Het zijn echte vleeseters. Ja? Vleeseters. Dus voor vegetariërs is het geen goede stek? Nou, ook wel hoor. Want, ja, daar stond ik van te kijken. Heb ik vorig jaar eens opgelet in Zuid-Afrika. Omdat het allemaal vleeseters zijn, denk je, maar toch hebben ze daar heel veel vegetarisch ook. Ja. Oké. Maar, dat is wel een dingetje wat ik zal gaan missen, is lekker gaan uit eten. Want bijzonder uit eten kun je daar toch niet echt. Je krijgt een lekker goed stuk vlees met wat frietjes erbij en wat groentetjes. Maar dat is de culinaire hoogstand wel. Dus om eens lekker te gaan uiteten, dat zou ik wel missen. Nou, dan denk ik dat je gewoon even op en neer moet vliegen naar Nederland. Ja. Nog een dingetje wat ik wil weten. Ben je nooit bang voor corruptie of overvallen? Want Afrika, daar komt er bij mij altijd iets op van je moet voorzichtig zijn. Ja. En nu ga je dus op een huis bouwen, of het is al gebouwd, op een groot stuk land. Nou, ben je daar nooit eens bang voor? Heb je daar nooit over nagedacht? Ja, daar mag je niet over nadenken, Nee. maar toch?
Dat is in principe waar wij gaan wonen, is het geen enkel probleem. Dat is echt een estate, dus dat is omheind. Iedereen heeft wel heel veel grond, maar het is daar veilig. En Namibië is niet corrupt. Oké. Nee, daarentegen Zuid-Afrika wel. Ik bedoel, als je bijvoorbeeld in Zuid-Afrika aangehouden wordt door de politie, dan weet je dat je je portemonnee kan trekken. Ook al heb je niks gedaan, maakt niet uit, als je aangehouden wordt, kan je betalen. En waren we een keer op vakantie in Namibië. En toen werden we aangehouden door de politie, dus ik zat al, pak je portemonnee maar. En dan was het van, god, waar komen jullie vandaan? Waar gaan jullie naartoe? Ja, dit en dat. En goede reis gehad? Zijn jullie rare dingen tegengekomen? Nee, eigenlijk niet. Nou, veilige reis verder. Hier heb je mijn kaartje. Wat is, bel maar. En dus, zo kan het hier dus ook. Ja. Nou, Maar als je erover stilstaat, hoor je in het nieuws wel eens iets over Namibië. nee, dat klopt. Daar heb je wel gelijk Nee, in. het is heel rustig. Kaapstad, Johannesburg wel. Ja. Dat je, terwijl je uit je hotel stapt, dat je Ja. toch nog een taxi moet pakken. Ja, daar moet je bijvoorbeeld zeker in het donker niet over straat zijn. Nee, Echt niet. nee. Nee. Nou, ik vind het toch een heel indrukwekkend avontuur waar je aangaat. En ja, op welke termijn ga je dit Ja. avontuur aan? Nou, dat was eigenlijk een kleine tegenvaller. We hebben natuurlijk vorig jaar oktober die grond gekocht. We hadden het idee om misschien eind dit jaar, begin volgend jaar al weg te zijn. Maar Oscar die moest vorig jaar nog wat zaken gaan regelen, dus die moest terugvliegen. En die had zoiets van, nou, ik maak even een afspraak met een bureau die de verblijfsvergunningen regelt. En die kwamen met wat minder nieuws. Ten eerste, de aanvraag voor een verblijfsvergunning kan een jaar tot 1,5 jaar duren. Oké. Maak daar dan maar al 2 jaar van, want Afrikaans, dat is allemaal... ja, Manjana. dat gaat niet. Ja, eigenlijk manjana, maar ze zijn eigenlijk nog erger. En er zat nog een grote maar aan. Omdat wij natuurlijk een verblijfsvergunning krijgen als pensionado, moeten wij aantonen dat we genoeg kapitaal hebben om te overbruggen tot ons pensioen. Kijk, ons pensioen kunnen, dat is al, wij zijn allebei ondertussen zelfstandig, dus ons pensioen staat al vast wat we tijdens dat we gewerkt hebben voor de baas. Dus dat kunnen we aantonen. Maar dat kapitaal hebben we in principe, alleen ja, dat zit in de stenen van ons huis. Ja, oké. Dus staat ons huis nu te koop. En in principe kunnen we dus pas beginnen met de aanvraag van de verblijfsvergunning als het huis verkocht is. Oh, dat is nog wel heel spannend, hè? Ja. Is dat nog heel spannend. Ja, En het dus- is een heel mooi huis. Dus het duurt sowieso nog 1,5 jaar minimaal dat we weg zijn. Minimaal. Nog 1,5 jaar. Ja. Dus dat is nog een paar keer op en neer reizen. Ja, zeker weten. Maar je man die moest nog even tussendoor terug om Ja. een handtekening. Ja, wij moesten daar een bankrekening openen. En in Zuid-Afrika konden we dat gewoon online doen. Even de handtekening autoriseren. Dat ging dus niet in Namibië. Oké. Heeft ook te maken misschien dat ze alles veiliger regelen en zo. Dus hij moest op en neer vliegen om een handtekening te zetten. Dus ja, dat is de duurste, Even op en neer. dat is de duurste handtekening ever geweest, denk ik. Nou, Heidi, ik vind het een bijzonder verhaal op Nederland en ons Zeeuwse plaatsje te verlaten. Ja. En ik wil jou ontzettend veel plezier en alle goeds meegeven. En ik wens de kijkers heel veel kijkplezier. En tot de volgende keer.